Het principe van niemand zal achterblijven zal duidelijk zichtbaar zijn in het beleid voor sociale en financiële inclusie in de komende tijd, benadrukte president Chandrika Prasad Santokhi in zijn nieuwjaarsboodschap. Volgens het staatshoofd is de regering erin geslaagd om de staatsschuld grotendeels te herstructureren, wat heeft geleid tot een grotere financiële flexibiliteit voor het land. Suriname wordt op het wereldtoneel opnieuw erkend als een gerespecteerde en betrouwbare gesprekspartner, meent Santokhi. Investeerders tonen weer belangstelling. En onze olie- en gassector maakt een omslag die belangrijke inkomsten zullen genereren. In dit nieuwe jaar zullen positieve ontwikkelingen doorwerken in onze lokale economie, wat een positieve impact zal hebben op de kosten van ons levensonderhoud. Deze successen zijn vooral uw successen. En we moeten ze koesteren en bewaken tegen negatieve krachten. Laten we gezamenlijk optreden tegen intimidatie, geweld en negatieve invloeden in de samenleving, maar vooral op de social media. Het staatshoofd heeft verklaard dat er dit jaar krachtig zal worden opgetreden om de veiligheid te waarborgen en om spanningen tussen etnische groepen te verminderen. Onze diverse samenleving vereist eenheid, samenwerking, begrip, respect en het afwijzen van etnisch getinte politiek. Ons nieuwe kieswet geeft onze democratie meer inhoud en kracht en we zullen samen afrekenen met de etnische politiek en politiek voering. Broeders en zusters, laten we onze ogen niet sluiten voor de uitdagingen die voor ons liggen. Samenwerken, positieve veranderingen omarmen en Suriname maken tot het land dat we samen nastreven, een land van schoonheid, eenheid en voorspoed. De president roept een ieder op om samen te blijven werken aan een stralend Suriname.